Ik heb wat dingetjes in elkaar gesoldeerd zodat ik makkelijker een voeding kan testen. Laten we eens kijken wat we gaan zien. Deze eerste ziet er al best goed uit. We hebben 11,7 volt. De oscilloscoop heb ik voor de humor ook even aangesloten. Geeft hele mooie grafiekjes. Misschien dat ik later nog een beetje uitleg wat je hiermee kan. Maar laten we eens gaan kijken wat er gebeurt als ik hem omplug naar de load. Ik heb hem aangesloten op de elektrische load. Daarmee kun je een heel grote Nintendo simuleren die 60 ampère gebruikt. Nou, dat doet de Nintendo natuurlijk nooit. Maar het is een stuk veiliger als je niet zeker weet of zo'n adapter het goed doet. Dus laten we gaan kijken wat de load ervan vindt. Dit is de load. We zien hier in de rode grafiek het voltage en groen het amperage. Hij staat nu nog niet aan, dus ik ga hem nu aanzetten op een half ampère. En dan zul je zien dat het voltage naar beneden gaat, want ja, die voeding moet nu ineens gaan werken. We zien dat hij naar de 10,22 volt staat. Nu snap je ook waarom zo'n Nintendo zelf aan de binnenkant een soort regulator heeft, die al die voltages allemaal een beetje wat netjes maakt. Want ja, het springt nogal, hè, afhankelijk van gebruik. Nou, stel je voor dat we een bossfight ingaan, weet je, het moet superveel berekenen. Ik heb hier een knopje waarmee ik hem dan 10 seconden lang op 1,3 ampère kan zetten. Daar gaat hij. We zien dat het voltage dropt naar 7 punt nog wat. Hij moet er een beetje voor vechten. Dit is het maximum gereten amperage ook, hè, wat op de adapter zelf staat. Nou, deze doet het eigenlijk helemaal prima. We gaan even de tweede voeding testen. Overigens het stopcontact wat ik hier op mijn bureau heb liggen. Dat wordt gereguleerd door deze, dat is een matrix, een powermeter. Dan kan ik eigenlijk voor me zien hoeveel amperage de adapter trekt, ook als hij bijvoorbeeld niet in gebruik is. Nou, we gaan deze erin doen. Dit is eentje van Marktplaats. Eerlijk gezegd een beetje twijfelachtig. Deze voeding lijkt het ook nog wel redelijk te doen. We zien de oscilloscoop heeft wat moeite met triggeren, zeg maar het beeld stilhouden. En ik zie dat ik ga deze nog even een beetje laten doorlopen. Dit is een AC-adapter NES Power Supply for use with Super NES Control Deck Only. Het wordt super staat tussen haakjes, dus hij kan ze waarschijnlijk alle twee aan. 9 volt op 1,3 ampère. En hij verwacht 230 op 50 hertz. Nou, we zitten nu op 49,99, dus dat gaat wel goed komen. Even kijken wat die andere is. Zie je dat er iets misgaat met deze voeding? Hij heeft een paar keer een kleine inzinking gehad. Ik zal nog eens een load doen. Nou, nu zijn we hem kwijt, zie je dat? Hij kan geen load meer doen. Ik zit nou stiekem hier een beetje tegenaan duwen. Ja, oké. Nou, dit is de reden waarom je deze dingen test als je ze van Marktplaats afhaalt. Want misschien gaf hij in plaats van dat het voltage naar beneden ging misschien het voltage wel omhoog. Hè? Dat er ineens 230 volt op je NES komt. En dat zou zonde zijn. Nou, ik ga deze even openschroeven. Even kijken. Tenminste, ik denk dat het gewoon een los kabeltje is. En ik hoop dat ze open kunnen. En anders gaat deze prik naar de garbage belt. Nou, kan ik je garanderen dat deze bit hier eigenlijk niet voor bedoeld is. Maar als het werkt, dan werkt het. En ja, hier zit dus eigenlijk het probleem. Oké, welke kant gaan we losmaken? De witte is de makkelijkste. Want die kan ik redelijk makkelijk opensnijden. Wees niet ongerust. Ik ben ook EHBO'er. Deze zitten nog zo goed aan elkaar. Dan moet het gewoon een kabelbreuk zijn. Dus ja, weet je, ik ga het niet echt uitzoeken. Ik knip hem af en dan soldeer ik hem opnieuw eraan. Ze hebben best gesoldeerwerk? Nee. Is dat voldoende? Ja. En nu de trekbeveiliging. Ik heb op zich mooie speelruimte. Ja, dit gaat prima. Dit gaat prima. Yes! Ik zeg, laten we hem testen. 12,1. Helemaal geweldig. Ik vraag continu 8 watt. En dan mag je zelf weten hoeveel ampère de load is. Het ziet er goed uit hoor. En nu, als het goed is, kan ik je best een beetje aantrekken en bewegen. Ja hoor, hij blijft lekker. Zo, deze gaat een stapeltje op met de werkende adapters. Hopelijk heb je een idee wat de load nu precies doet. En hoe handig het is bij oude hardware. Ik zou zeggen, tot de volgende keer op zolder.